We horen vaak protest, maar hoe denkt de gemiddelde Zeeuw over de mogelijk nieuw te bouwen kerncentrales? Bent u voor de komst van nieuwe kerncentrales? Ja, ik denk toch dat dat de toekomst is. Zometeen alle details. En verder vandaag. Zeeland is een Michelinster kwijt. En hoe zit de winnaar van de kustmarathon er nu bij? Goedenavond. Misschien is de komst van de nieuwe kerncentrales wel helemaal niet zo'n heet hangijzer als het lijkt. Een flinke meerderheid van de Zeeuwen heeft er niets op tegen, blijkt uit een enquête over de belangrijkste thema's van de komende Tweede Kamerverkiezingen. Bijna 70% van de Zeeuwse geënquêteerden heeft geen bezwaar. Een kwart wel. Een duidelijk Zeeuws thema dat mee kan spelen bij de komende verkiezingen is kernenergie. De mogelijke bouw van 2 nieuwe kerncentrales en de verlenging van de levensduur van de huidige centrale zijn zaken waar een nieuw te vormen kabinet in theorie nog alle kanten mee op kan. Als omroep kregen we veel te horen dat de Zeeuwen wel gevraagd wordt om mee te denken over voorwaarden en kansen als het gaat om nieuwe kerncentrales, maar dat de simpele keuze ja of nee niet is voorgelegd. Dus deden wij dat. Ik vind het niet nodig dat die hier nog in Zeeland komen. Ik zou zeggen, zet maar op de Maasvlakte. Nee, ja, eigenlijk sta ik er vrij neutraal in eigenlijk. Ja. Dat ik denk dat de meesten er toch stiekem wat tegen zijn zonder echt te weten wat het nou precies inhoudt. Ik denk toch dat dat de toekomst is. Ik denk niet dat we het met zonnepanelen en windmolens gaan redden. We lieten in vragen van het Kieskompas speciaal voor Zeeland opnemen of er bezwaar was tegen de komst van nieuwe kerncentrales naar Zeeland. Honderden Zeeuwen deden mee met de enquête en bijna 7 op de 10 Zeeuwen die antwoord gaven zien geen bezwaar in de komst. Ruim een kwart ziet dat wel. Ik vind het iets flegmatieks van de Zeeuwen. De Zeeuwen berusten overal in. Dat vind ik een beetje jammer. Ik had het liever anders gezien. Ja, vind ik dat best wel veel niveau is eigenlijk. En ja, ik vind dat eigenlijk juist heel goed en iets heel moois. Nou, heel goed dat er zoveel mensen voor zijn. Ja. Sinds de plannen voor de bouw van nieuwe centrales in Zeeland is er verzet tegen die plannen. In Borselen, maar ook in Biervliet. De uitkomst van de enquête valt daar niet goed. Ja, nou dat maakt me wel heel erg verdrietig. Wij willen gewoon de mensen informeren wat of het zal betekenen als er hier kerncentrales geplaatst worden in de Paulinapolder. Denk maar dat er hier een bouwput komt, dat duurt 15 jaar. Dan krijg je lichtoverlast, geluidsoverlast, stofoverlast. De polder wordt opgehoogd. Vooralsnog lijkt een flinke meerderheid van de Zeeuwen te denken dat die nadelen niet opwegen tegen de voordelen van de komst van nieuwe centrales. Ik praat erover verder met verslaggever Pim van den Bergen. Pim, 7 op de 10 heeft dus eigenlijk geen bezwaar. Ik kan me niet herinneren dat het getal eerder zo hoog was. Nee, want wat we weten van eerdere onderzoeken is dat er wel een meerderheid was, maar dan tussen de 50 en de 60%. En dat is nu dus heel erg gestegen. We lopen sowieso voorop als provincie als het gaat om bereidwilligheid. De tweede plaats staat Noord-Brabant met slechts 44%. Hoe komt dat? Ja, dat zal voor een gedeelte zijn omdat mensen echt geloven dat kernenergie de duurzame energie van de toekomst is. En dat het banen gaat brengen, dat het welvaart gaat brengen. En dat de enorme impact van de bouw die gaat komen, dat ze die voor lief nemen of misschien niet helemaal overzien. Ik denk, hoe dan ook, met deze cijfers zal het voor het komende kabinet niet echt lastig zijn om Zeeland als definitieve locatie aan te wijzen voor de bouw van 2 nieuwe kerncentrales. Pim, dankjewel. Het Etty Hillesumhuis in Middelburg dreigt te moeten sluiten. Om het museum overeind te houden is €30.000 per jaar nodig. Dan kan de huur betaald worden van het huis. Dan kan de gas- en lichtrekening betaald worden. De gemeentelijke belasting betaald worden. En we kunnen ons gaan richten op het bedenken van mooie, nieuwe programma's. We willen een zomerschool gaan organiseren. Maar nogmaals, daar is dus al dat geld voor nodig. Het is elk jaar weer de vraag of het museum over de Joodse geschiedenis open kan blijven. Daarom zoeken ze donateurs. Via crowdfunding is er inmiddels zo'n €7.000 opgehaald. Maar dat is lang niet genoeg. Toch houden de vrijwilligers de moed erin. Op het moment dat het enthousiasme weggaat, is misschien nog wel erger dan als er een beetje geld wegstroomt. Dat enthousiasme, dat is toch wel een heel belangrijk fundament. Het museum blijft in elk geval komend jaar nog open.
Waterbedrijf Evides leent 200 miljoen euro om te investeren in onder andere een nieuwe waterzuiveringsinstallatie. Die zou dan hier in Capelle moeten worden gebouwd. Hij is nodig omdat het zuiveren van water steeds lastiger wordt. Per jaar zuivert het 10 miljoen kuub water. We zien hier dat natuurlijk het aantal bewoners toenemen. Toerisme neemt toe, economie groeit. En we zijn op deze plek vooral afhankelijk van het zoete water wat van ver wordt aangevoerd. En daar kunnen we niet meer kubus winnen dan dat we nu al doen. Dus daar zitten we echt tegen de grenzen van ons systeem aan. En dat betekent dat we hier hebben te investeren. Zodat we ook na 2030 het midden van Zeeland van voldoende drinkwater kunnen blijven voorzien. En dan een primeur op het Zeeuwse spoor. Een deel van de bovenleiding wordt dit weekend vervangen door gerecycled koper. Dat is volgens de spoorbeheerder voor het eerst. En ook nog eens beter voor het milieu. Uiteindelijk moet het gerecyclede koper ook op andere plekken worden gebruikt. In Zeeland gaat het om ruim 36 kilometer. Deze en andere werkzaamheden zorgen trouwens wel voor hinder. Voor de vroege treinreiziger morgenochtend. De eerste treinen van Vlissingen naar Roosendaal rijden niet. En ook in het weekend rijden er niet altijd treinen op de Zeeuwse lijn. De NS zorgt voor bussen en voor koekjes om het leed te verzachten. Meer daarover lees je op onze site en in de app. Meestal is het een culinair feestje voor Zeeland, de uitreiking van de Michelinsterren. Maar de provincie met de meeste sterren per inwoners is er vandaag één kwijtgeraakt. De uitreiking van de Michelinsterren is voor sommige mensen meer een reunie met collega's dan een spannende dag. Chefs die normaal 70 uur in de week werken, hebben hier tijd om elkaar weer eens te ontmoeten. Ja, het is altijd leuk om iedereen weer een beetje te zien en te praten, hoewel het altijd over dezelfde onderwerpen gaat. Maar ja, uiteindelijk als de spanning er een beetje vanaf is en iedereen een glaas champagne heeft, dan worden de gesprekken wel wat minder serieus en gespannen. Voor Kik is het vandaag niet echt spannend. Hij kreeg 2 jaar geleden zijn eerste ster en de verwachting is niet dat hij vandaag een tweede krijgt. Maar voor de ene chef is zo'n dag spannender dan de andere. Zenuwachtig, maar ja, je weet het niet. Je doet je best en je kijkt maar wat er gaat komen. Ik heb gezegd, we komen sowieso naar huis met of zonder, dus dat sowieso. Bij de ceremonie bleek dat Leon Vermeire zonder Michelinster voor Katseveer naar huis kan. Er werden door het hele land maar 5 restaurants bekroond met 1 nieuwe Michelinster. En geen enkele in Zeeland. Terwijl hier achter me de mensen van de Libreia uit Zwolle een groot feest vieren met het behoud van hun 3 Michelinsterren, was het nieuws voor Zeeland minder positief. Het aantal Michelinsterren wordt er eentje minder. Het worden er 6 in totaal. Het Vlasbloemeke in Koewacht moet na 13 jaar een Michelinster inleveren. Natuurlijk heel naar om dat te moeten ervaren. En vooral om dan weer een beetje de kracht te hebben om weer verder te gaan. Maar het is gewoon heel jammer. Zeeland moest enkel 1 Michelinster inleveren zonder er dus iets voor terug te krijgen. Maar het is gewoon heel mager gebleven. Dus, maar ja, een magere oogst is meestal het jaar erop een hele volle. Dus we moeten gewoon nog even een jaartje geduld houden. Zeeland heeft nu 5 restaurants met in totaal 6 Michelinsterren. En dan nog even terug naar afgelopen weekend. De 22e kustmarathon, volgens velen de zwaarste ooit. Iedereen werd of weggeblazen of gezandstraald of allebei. Tim Pleijten rolde uit de bus als de glorieuze winnaar. De 40-jarige Vlissinger won hem nu voor de 4e keer. 2 dagen later geniet hij daar nog met volle teugen van. Hij ziet bekenden langs de lijn, hij houdt even in, want hij zoekt zijn grootste fans. Waar zijn ze? Zijn dochtertjes staan aan de streep met een shirt aan. Hup, papa Tim. Het doet toch wel wat met je als je hem dan inderdaad nu voor het eerst als enige dan 4 keer hebt gewonnen. Dat is natuurlijk heel lang, 3 man, 3 keer. En ja, nu ben ik de enige die hem na 4 keer heeft gewonnen, dus dat is wel gaaf. Lig ik ver voor? Weet ik niet. Sorry. Pleijten won al in 2016, 2019 en 2021. Vanwege een hardnekkige Achillespeesblessure leek een 4e zege er niet meer in te zitten. Direct na die 3e keer dat ik nog wel van volgend jaar weer. Toen heb ik denk ik ook meegedaan, maar toen had ik al last van een blessure. Volgens mij won dat jaar Danny. Danny Huibrechts? Ja, Danny Huibrechts. Het jaar daarna kon ik dus niet meedoen door een blessure. En vorig jaar, in 2023 ben ik dus geopereerd en vorig jaar kon ik wel meedoen. En het ging boven verrassing goed. En dat gaf ook wel een beetje het idee van, er zit toch nog wel meer in. En op die manier komt dit er dan uit en dat is natuurlijk fantastisch. Voor Bouzayo Petersen uit Middelburg was de kustmarathon ook speciaal. Hij deed voor het eerst mee, juist vanwege de extreme omstandigheden. Zo vertelde hij in de bus richting de startstreep.
Ik hoorde eigenlijk dat het ging regenen, waaien en onweer. Ik zeg, daar moet ik bij zijn, zo slecht weer. Als je hem toch een keer een editie gaat pakken, ik heb hem nog nooit gelopen, dan is dit misschien wel een perfect moment ervoor. En dat bleek ook zo te zijn voor Bouzayo. In een verdienstelijke tijd van zo'n 4,5 uur liep hij de marathon uit. Wel heeft hij nog altijd last van de zandstralen. Ik ben bang dat ik voor de komende 5 dagen nog wel de kustmarathon met mij meeneem. Ik heb nu al zo'n 5 keer gedoucht en ik heb nog steeds zand wat ik nog terug kan vinden. Nadat hij was gefinished kreeg de 24-jarige Bouzayo niets anders dan lof van zijn vrienden. Ja, dat was mooi om te horen, maar ik heb ze gelijk een uitnodiging gestuurd. Ik zeg, dank voor jullie waardering, maar ik heb liever dat jullie volgend jaar meelopen eigenlijk met de kustmarathon. En ook Pleiten kreeg natuurlijk heel veel reacties op zijn historische zege. Gelijk natuurlijk al na de finish van de mensen die daar staan, maar ook allerlei berichtjes van mensen die het helaas niet konden volgen, zeg maar langs de kant. Maar daarom ook een bedankje naar jullie, want ik kreeg van iedereen te horen, ja, ik kon het via Omroep Zeeland volgen op tv, noem maar op. Dus dat was echt fantastisch. Dus heel veel berichtjes op mijn telefoon. Ben ik de hele dag zoet mee geweest met beantwoorden. De zondag weer verder met beantwoorden. En ik denk dat ik vandaag nog steeds niet helemaal klaar ben. Maar goed, dat is eigenlijk alleen maar leuk, weet je. Er was best veel bewolking vandaag, maar op de meeste plaatsen bleef het wel droog. Vooral dichter aan zee waren er hier en daar wat gaatjes in de bewolking. Morgen dan is het weer bij zee te doen. Bewolking is er daar dan, maar dan valt er ook wat regen. Landinwaarts zijn dan de opklaringen te vinden. Op onze site lees je meer over het verhandelen van kinderen. Niet nu, maar wel een aantal eeuwen terug. Schrijver Menno Lanting deed 2 jaar lang onderzoek en vond onder meer een casus uit West-Soeburg. En heb ik ook stukken gevonden dat de kerkenraad na de kerkdienst op zondag de kinderen veilt. En zich vervolgens in de volgende kerkenraadvergadering elkaar feliciteert met het feit dat ze dit toch mooi hebben opgelost. Het hele verhaal lees je natuurlijk online in onze app en ook op onze site. Tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Ik wens u nog een heel mooie maandagavond.